Dat is een selectiecommissie. Een selectiecommissie is trabajo. En ella spreekt uit een voorkeur. De meerderheid een voorkeur voor Bearing Point. Maar ik moet zeggen, senhor presidente. Het is met die verstande dat dan ook extra middelen blijvend beschikbaar zullen moeten zijn voor extra ondersteuning die dan van Bearing Point nodig zal zijn. Deze keuze is ingegeven met name door het feit dat Bearing Point op Curaçao veel meer personeel beschikbaar heeft voor deze ondersteuning. Ik mensen, senhor presidente, dingen memo aki, is selectiecommissie en meerderheid, dat consistit toch die nummer dan sumamente importante, pero hoop importante também. SOAB, que forma parte da selectiecommissie, tabisa foi adelantar, foi na 10 maart de 2005. Preferivelmente nós escolhemos Bearing Point, porque Bearing Point é personal extra, pero nós me temos em conta, me traduzir ook, na me buyback para me bezit textualmente, dan ook extra middelen blijvend beschikbaar zullen moeten zijn voor extra ondersteuning die dan van Bearing Point nodig zal zijn. Passombra e IT-organisatie die een nieuwe belastingdienst Curaçao lo nota suficiente equipa. Que men, senhor presidente, fei 10 de maart 2005 no sa. Qual projeto que também custou op zijn? Passou mensagem uso diegene ng addicional de Bearing Point passou no tinang no momento na que den governo. Anterei, ta verdade, é projeto que assina caro maneira ministro de Finanças está trazilante, ou é projeto que assali é realidade que tem que costa para sombra, foi 10 de março te conheci com mestre de renda extra para sombra e organização nota adequada para a qual se trata. A organização não somente sei, a sobe a Trasiland também que a organização de belastingdienst tem uma deficiência para por cargo